momenteel op de preselectie van Miss Limburg 2015. We hebben ons allemaal kort voorgesteld. We hebben al een kort défilé gehad. Het ging allemaal heel goed. Het was weer een heel mooie verschijning, net zoals vorig jaar. En ik ben benieuwd wat de uitslag zal worden. Het gaat alleszins een heel moeilijke beslissing worden. You're so sexy, sexy, sexy. Voordat er nog de effectieve selectie komt in september, krijgen de meisjes nog een aantal opleidingen en een aantal activiteiten. En onder andere ook die mooie reis, want jullie zijn de enige provincie waar de meisjes ook op reis gaan. Het waren wel beantwoordbare vragen. Het moeilijke was enkel dat er nog een vraag werd gesteld in het Frans. De vragen die de jury mij gesteld hebben zijn of ik mijn hobby's en zo wil voorstellen, waar ik werk, mijn favoriete dessertje. Ik ben heel blij van alle meisjes dat ik gezien heb. Ik denk dat er heel goede kandidaten tussen zitten. Ik hoop dat uiteraard Limburg het even goed doet bij Miss België als dit jaar. Ik doe mee omdat ik het een unieke ervaring vind om tips en ideetjes te krijgen van de hulpcoaches en om ervaring op te doen voor meer shoots en modellenwerk te doen. De tips die ik zou geven aan de finalisten van Miss Limburg zijn vooral hun eigen blijven ervan genieten. Op het begin was ik wel zenuwachtig, maar eenmaal dat ik daar stond vond ik het wel meevallen, want ze waren ook wel aan het lachen en zo, dat was wel grappig. You're so sexy.